Ik ben al 6 hier nou in België, maar ik kom gewoon uit Ljouwert. Uiteindelijk nou dan een medaille won met de mixed relay, met mijn team in België. Dat is een keer hè, met bronzen medaille. Hoe is dat om die om de nekken te hebben? Zwier, ja, is zwier, maar ik lukt nog net helemaal. Dat best Benny in Ljouwert, had eigenlijk nooit Fries praat. Nee. Toen moest naar België en toen leer ik dan even Fries. Ja, nou ja, ik koe het wel, maar ik deed het gewoon nooit. En ik miste het gewoon toen dat ik naar België ging en ik dacht, ja, ik moet het gewoon mee doen. Ik moet gewoon, nou als ik met mijn man bel, dan is het gewoon in het Fries. Meestal dan zei ze wel zo van, dit klopt niet helemaal. Of zei iets grammaticaals wat dan een beetje raar klinkt het. En dan, ja. Dus het is net perfect, maar het is een beetje Fries. Waarom ging ze naar België? Ik kwam net in het Nederlandse nationale team. Ik ben meerdere keren wel mee geweest naar wereldbekers en ik naar Europese kampioenschappen. En ik Europees kampioen worden met de vrouwenrelay. Maar als het dan net in het team komt, ja, dan op een gegeven moment is het net echt meer een toekomst in Nederland. En ik ben gewoon nog net klaar om te stoppen. Dus dan ben ik om me heen. En dan uiteindelijk een beetje terug Hanne de Smet. Ja, Hanne de Smet die trainde in Heerenveen met het Nederlands team. En een beetje dat terug in België eindigen.